Goedemorgen jongens. Ja, je ziet het hoe is ingelopen en ik neem aan dat dat een reden is, of we denken dat dat een reden is. Dat is de hele reden dat ik een bedrag kom doneren wat ik denk wat er best moet zijn. Ben je heel benieuwd? Misschien, ja. Ik wil even uitleggen. Ja. Wij in de tijd waren we bij Sophie Club in Helden. Dat was de sportclub van voetbalvereniging Helden. Later vonden we 10 euro voor activiteiten te gaan organiseren. En toen hebben we besloten, zijn we in het begin begonnen met een Sophie Cross. Dat was een loopwedstrijd door de Heldense bus via het voetbalveld over de Koeberg. Waar altijd best grote deelname aan was. Later nog hebben we dat uitgebreid met een wielerwedstrijd op mountainbikes, wat toen echt een opkomst was. En daarbij gingen we ook nog in de zomer een grote kinderfestijn organiseren op de Polendorp. Is dat recent geweest of langer geleden? Nou, dan kan ze over de jaren 90. Oké. Van 90 tot 2000. En recent kreeg ik een brief van de Kamer van Koophandel. Ja, we stonden al lang niet meer ingeschreven, dus eigenlijk bestaat de stichting niet meer. Dus we zijn nu op het punt gekomen dat het geld eigenlijk verdeeld wordt. Voedselbank hier een bedrag overhandigen, wat ik denk wat er mag zijn, van 400 euro. Zo, nou ik vind het wel een applaus waard hoor. Dankjewel. Namens de Voedselbank Peer Maas, 400 euro. Bij deze jongens, voor de Voedselbank. Dankjewel en nogmaals bedankt. En daar zijn de mensen van de Voedselbank heel blij met. 400 euro dames en heren, een geweldig bedrag wat er nou een einde keer even gezegd op de tol voor neergelegd wordt.